fietsen beginnen. En we komen ook van links, rechts, links uit van hoe dat kinderen. Want weer komt door het is je kind. Hij in de zon of op de pen. Geniet van het leven en dat geldt voor iedereen. Luister! Ik ga vragen en met te tellen van 11 naar 1. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En hier is terug jubileum Prinsenpoort, Jordi de Wietste en prinses Nathalie. Späters. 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 Alsjeblieft, vanaf nu wist ik prins Jordi de Wietste. Maar dat is niet alles. Want een prinsenpoort, dat bestaat uit twee. En om het compleet te maken, kunnen we hem ook het biedemeijertje geven op prinses Nathalie. En vanaf dat moment, ja, zeker wel even geven. En vanaf dat moment bid hier ons prinsenpoort in het jubileumjaar. En gaat duur vuur weer 6 keer 11 jaar jubileum. Dus bij deze Nathalie, het biedemeijertje. En hier staat voor u ons prinsenpoort in het jubileumjaar. Prins Jordi de Wietste en prinses Nathalie. Woensdag 6 januari 2024. Vuur, prins Jordi de Wietste en prinses Nathalie. Heersers over het prachtige rijk van de Groeselder Zweelandsheers. Van het rekaat tot een kattenbruikje, van de Veerstein tot een heilige geest, van de Krijewei tot de Tonnewei en van de Zoerbeende tot het Kruienbusje. Proclameren plechtig en opraag. Als lid van een prinselijk Groeseld geslacht, als volgende Doodmond aan de roetgeel-groen mag. Mijn pa Jan en mijn oom Lea gongen mij vuur en mijn broers Timo, Roy en ikzelf waren al prinsje van een kleiner bestuur. Als dochter van oud-prins Ruud ten Eerste van de Braugelaren, die wel tractor waren, wel thema geweren. En zijn prinses en mijn goedje man Bartriske. En als man van misschien wel toekomstige prins Noah den Eerste. Als echtmeisje van Ekkeldorf, hopelijk vindt jij dat aardig. En als Ank van de oude danspriekjes van op de Grondvelderberg. Neven de zaal en de put, daar ben ik geboren. Eigen gezin wie naar het Lucierke, daar ben ik geboren. Als projectmanager van al wat met pompen en klappen te maken heeft, als blauwe grenadier bij dat andere prachtige feit, bij de Zweelandsheers al 14 jaar in mijn sas en aan de barbecue vleesbrouwer Ietse Klas. Als fan van al op broier wat helder als 200 geeft en als klusser wat gen met zijn twee rechterhanden gaat eten. Als derde prinsenpaar dat over Groesselt zal regeren,
zal de voor nu met overtuiging recommenderen. Bij de smeerput in de garage van mijn pa, bij de luisterwinkel van Jeroti van mijn ma, bij het vuurletse huis onder aan de Snijdersteeg, bij alle tonnen beren wat daar komen te stoen, vol of leeg. Bij alle buttereners, artiesten en bandparodisten, bij Roekie Zoekie, homer op die kisten, bij de oud-tradities van de Groesel carnaval, zeg ik voor nu wie de komende carnaval worden zal. Ten eerste, carnaval moet voor allemaal samen vieren. Lees ik Groesel, dat zou veel zeer waarderen. Ten tweede, nummer kinderen met en laat hen veulen wie schoen vastlovend is. Van ons mogen ze 3 dagen lang heel wat naar hen is. Ten derde, verkleidig door de schoense pekske aan, spring uit de baan, Gorders Klein, Kenori of Kaplaan. Ten vierde, de Zweedlandseers bestaan al 66 jaar. Laat voor deze schoenvereniging vooral in Ieren bewaren. We zitten de showers eronder met onze jonge raad, maar rekenen erop dat die als gemeenschap achter ons staat. Ten vijfde, nu dienen zich over ouderwets met geneten met ons senioren. Dat is een evenement hoe vuur als Prinsenkoor echt naar goed lopen. Ten zesde, volgende week zaterdag komen we met de meut bij aan de deur. Hopelijk zeg ik voor bij het tellen van de opbrengst alle beneur. Ten zevende, 27 januari wel terug allemaal zien op ons Prinsbal. Dan gaan we voor zomer afreskiën, dan werd dat al. Dat is een hobby, hoe vuur ons ook met vermogen. Voor nu je ook van harte allemaal vast met ons in de stemming te werken. Ten achtste, de dag daarna gaan we met ons samen niet gezellig carnaval concerten. Dat wordt een spektakel, huur nu goed, wat vurig zweren. Ten negende, vastelavond maandag zal de optocht door het deur trekken. Ook daar wil voor allemaal bij betrekken. Laat zien wie creatief hier weet, alleen als groep of met een woorden. In een optocht kan die de carnavalsgedachte overdragen. Ten tiende, na de optocht zien we allemaal in deze zaal. Dan maakt we een geweldig feit ervan. Dat snapt er wel. We hopen dat die er massaal blijft hangen als voor de medailles voor de schoonste groepen en wagens op kunnen spannen. Ten elfde, dit wordt een jubileumjaar hoe wat ons betreft lang over zal schrijven. Maar vooral een vastelavond wat ons altijd bij zal blijven. Groesel, alaaf! 66 jaar Zweedlandseers, alaaf! De Groesel vastelavond, alaaf! Een applaus voor ons prinsenpaar, prins Jordi Duitse en zijn prinses Nathalie. Jongens, steek je handen nog in op een stoeltje. Ja, we zien die water achter. We zien die water achter. We zien die water. Dan ziet hij van enkel af. Hoe ziet de water later? Hey, zo! Ik heb deze op een kop zitten en weer op de kop.